Friese gemeenten liek je wat gauwer ree om ja te zeggen op de vraag wat de gemeente Vlechtelingen opvangen wil. De NOS die daaronder ziet naar. Landelijk zei het 43% van de gemeenten ja. In Friesland uit dat boven de 60%. In heel Nederland zijn ze 8 gemeenten plan uit nee op die vraag. Maar daarbij is geen van de ondervregen Friese gemeenten. Zo'n 600 politiemeesken van de politieregio Noord-Nederland stappen van de morgen op een bus naar Den Haag. Dat ze via het ministeries blokkeren in haar strijd voor een betere CAO. Te zien van de grootste acties on nota. In Den Haag worden zo'n 4000 agenten verwachten. Friese ondernemers zijn ook generaal positief voor de nieuwe miljoenennota van het kabinet. Gewoon vernemen dat het stadig gewoon weer wat beter gaat met de economie. Al is echt de grote banengroei nog op een wacht zien. In het gebouw van de Stendenhegersqualie. Ja, het wat van de moon. Het traditionele miljoenen moaarsbrokje organiseren. Ik daar heerske een positieve stemming. In de bussen die door Friesland rieden is van Joet Ouw het boek Wudden Varelkoor te vinden. Vergees maar reizigers dit boek meenemen of in de bus lezen. In het boek staan 27 verhalen in het Fries, Nederlands, maar ook in het beeld en het stellingwerfs. De provincie steekt €54.000 in dit project. Joen en vannacht buien, maar kans op tonger. De zuidwestenwind wordt hut en de temperatuur komt op een gratis 5. Morgen flinke buien, windstjetten, middags weer de droeg en krijgen we de zinnen erbij. Het wordt 18 graden en er stiert een hudde zuidwestenwind.